Ik kom hier en nou, zo normaal dan doe ik voorst. En als ze er binnen, dan valt hier niks op. Want dan ben ze er. Ja. Maar nu wie merkt er niks op van, maar ik ging er net hok dan nog. En daar moest ik nog wat doen en ik kom waarom. En toen vond ik hier, hier vond ik bloedsporen. Oh. Ik dacht, verrek. En dan mist hem. Dan ben ik hem kwijt. Ja. Wat verdik, ik ben mijn pauw kwijt. En dan ben je ziekje. En dan vind je sporen van 2 paar lezers. Hoe het stek hier heen. Maar die koek net meer vallen, want je weet eigenlijk niet meer. Nee. En door de midjes, toen een uur voorzitter, die went het eentje verderop, die had ik geweest. En die vond die kop, die leidde jou wij. Maar zo, dat is kwam tot de kraan, zo, die had mij slepen. Ja. Maar dat kop had je alleen. Dus ja, en toen werd het wel duidelijk. Die wie stellen op kriesmeel. Kriesmeel? Kriesmeel, ja. Maar waar eet nou pauw? Nee, ik zou het net weten. Dus, maar ik begreep dat je een soort reacties kregen op dat die pauw... ja, daar hebben we verschrikkelijk wat reacties op gehad. Dat we werken grandioos dat voor de jongens al, dat de leeuw de krant er weer uit en de jongens weer eerst telefoontjes op. Oh. Dat we de jongen uit Wommels, een boer daar, hij zei, jongen, hij zei, nou, dit is wel zo wat, we krijgen pauwen van mij. Dat weer kleer, dat hebben we opgeraad en nou, dan worden dijs, doe bellen er dan voor radiohandel uit Tjom, ja. Man uit Lochem. En ik in het ballenboren. Ik hoor op pauwen. Ik hier wel een hok voor pauwen. Dus zijn ze al. Hier het nummer 1, want hier is een mooi op internet zetten en hier is het verkeerd bekend. Maar ja, zo ben we net. Hè? Dus dit weer lang mooi. Dus, ja. Wat is dit eigenlijk geworden? 2 wiefjes van de jong uit Wommels. Wat vindt Mansie ervan? Dat weet hij nog net. Hij weet het nog net? Nee, Mansie weet nog van niks. Zit hij nog wat in de rouw? Ja, ik weet het. En hoe voorkomen we nou dat dat weer gebeurt? In net voorkomen. Neem je nou al wat maatregelen genomen? We hebben wel maatregelen genomen. Ik moet maar zeggen, want uw hekkenbouwer aan Eckhart, die kwam hier en die had het doorzoen en zei, wat verdikken. Hij zei, dit kan net. Hij zei, wacht maar even. Hij is in de hoes gegaan, even omkwam en toen had er alles, nou, die staken had het erop gezet. En toen had deze man, die had hem even mij geholpen. Toen had hem even mij geholpen om die stiekeltritten erop te krijgen. Die heel mooi beschadigen, want je hebt de stiekeltrit, het wolwol. En hebben we juist de stroomtrier erop gezet. Ja, stroomtrier en stiekeltrier. Ja, nou weet ik het net meer. Nu ben we eruit. Nog meer kist net. Nou, dit kappeltje ik ongeveer hier. Ja, die had je direct breed hier. Ja, had je breed, ja. Ja, die weet ik wel te vinden hier. Hè? Gaat dit is dus een terug? Die gaat er dus een terug. Hier anders staat terug. Nee, nou, maar normaal klimmen ze erover. En ik zie hem wat bewegen en ik denk, vloep, en voordeur. Wat verdikken. Nou, dat ik dan net eerder jongen. Goeie. O jee. Waar ben je me onderaan? Dat is er weer. Ja. Je rappenskiel. Om de Friesland heen. Oh, die heb ik nog al niet van droomd. Goeie. Ja, en dat ze? Ja, goeie. Wij proberen hier voor te komen. Oh. Ja. Ben je net vanzelf? Jawel, we hebben er hulp bij. Begin de trein man erbij man. Ja, ik zal het één proberen. Dat ken ik wel. Maar hoe zo? Ja. Maar wat is er los? Niks. Maar sta je vast? Nee, we moeten hier een mooi. Dat is alles. Nou, gaan wij zitten. Nou, alles op een regel? Ja, alles op een regel, hè? Ja.
Op naar de blauwe tent. Best goed. De verkeerder weer gelukkig en ik weer Ja, gelukkig. hoe we blij. Nu kan het maar winter worden. Juist. Dus zag je bij alle boeren wat bedel? Iets drie maar. En ben het al even van die aparte types zoals hem? Zie, dat bedoel ik. Nee, nou. dit is een bioboer. Oké. Ja, biologisch. Zie? Ja, je krijgt nog eens neer te pakken, hè? Weet je maar zijn net? Aparte types. Wat zijn ze dan? Aparte types? Bent daar is ook aparte types, Ik niet? ben klant, niks is niks. Nou, succes ermee! Volgens mij gaan je oor naar een aparte type. Is dat zo? Ja. Hier in de duizend? Ja. Hij hint er wel op. Ja. Ja, ik zeg, dat gaat ook wel in de waar zo. Ik wens je hem nog een keer zitten. Ja. Nou, gewoon een succes mooi Australië. Altijd maar wat opsmieten, hè? Ja. Ja, de bel hebben we nog even nodig. Ja, hier heb ik Jan succes. bedankt. Jan, voor de camera wifi. Ja, ja, En die hand ook net. Nou, goeie hè? Hoi.